Deze nieuwsuitzending die is bedoeld als een hulpverleningsuitzending, met name voor mannen. Ben jij een vrouw, dan kan je er ook wat aan hebben, want er zijn misschien mannen in jouw omgeving die ook dat probleem hebben. En dan kan je tegen die mannen zeggen, ga even luisteren naar deze uitzending van Perry. Het onderwerp van de uitzending gaat over psychopathie. En dan met name over de vrouwelijke psychopaten. Het geluid kan ik gewoon uitdoen. Toch niet nodig. Ik zal gewoon een paar filmpjes aanklikken en dan onderwijl een beetje kletsen. Ja. Deze man houdt een mooi verhaal erover. Ik denk dat ik hier al naar gekeken heb. Het is een fenomeen, psychopathie. Of je moet zeggen, empathie is een fenomeen. Dus als jij empathisch bent, dan ben je bijzonder. En de rest zijn allemaal, die mannen zijn eikels en die vrouwen zijn tuthola's. En geldt natuurlijk voor vrouwen ook, hè, dat als je zo'n eikel, als een eikel jou aan de haak heeft geslagen, want zo werkt dat. Voor die vrouwen ook hoor. Die vrouwen slaan je aan de haak. En als je dat hebt, en je zet er gewoon geen punt achter, en je denkt van, ik ga gewoon heel vriendelijk doen tegen zo iemand. Wie goed doet, goed ontmoet. Ofzo. Nou, dat kan je lekker vergeten. Want die mensen, hoe aardiger je tegen ze doet, des te meer zij denken, mooi zo. En dan gaan ze nog een tandje harder. Ik ben getrouwd geweest met zo iemand. En recentelijk heb ik er weer een ontmoet. Ja, dat is gezellig. Ik heb nog wel een paar andere mensen ontmoet waarvan ik dacht van wowie. Daar kreeg ik niks mee. Maar ze keken me wel heel erg lief in de ogen. En wat ik even wil opsommen, dat zijn de signalen waar je op moet letten als je een nieuw iemand ontmoet. En dan met name als jij een man bent en die nieuwe, dat is een vrouw. Er zijn een aantal signalen waarbij je gelijk de rode bellen moet laten rinkelen in je hoofd. En het eerste signaal is overdreven aandacht. Ieder mens zit te springen om aandacht. Ik niet zo heel veel, maar ik vind het ook leuk om aandacht te krijgen en complimenten te krijgen. En dan laat je zo iemand iets van je werk zien. En dan zijn ze helemaal van, wat interessant, vertel er wat meer van. En dan denk je van, wat leuk. Iemand heeft interesse in mij. Alleen die interesse is een beetje overdreven. En zelf zou je dat niet zo doen. Als je iemand wil leren kennen, dan ga je eerst een keer thee drinken en dan ga je een keer een wandeling maken. En dan help je ze iemand een keer met een band plakken en dan krijg je een pizza. Dat is een eerlijke ruil. Met een lekker glas rode wijn erbij of zo. En dan ga je nog een keer wat anders doen. En dan kom je elkaar langzaam wel te kennen. Die psychopathische vrouwen, die heten ook wel narcisten. Maakt niet zo gek van uit. Borderliners. Maar die mensen zijn er heel erg op gericht om met jou in contact te komen. En dat doen ze door je eerst te scannen. Als jij een dakloze bent die bij de Albert Heijn om een euro vraagt, hoef je niet bang te zijn.
dat je benaderd wordt door een narcistische vrouw. Die loopt je gewoon straal voorbij namelijk. Maar als je een mooie auto hebt en een goede baan en een geinig huis, nou, dan heeft zo'n vrouw zoiets van, oh, en hoe lang woon je hier al? En wat voor werk is dat dan? Eigenlijk is het ook, als je een vrouw ontmoet en een van de eerste dingen die ze vraagt is, wat voor werk doe je eigenlijk? Dan moet je al gelijk denken van, red alert, red alert, red alert. Want waarom zou je dat vragen? Ik vraag altijd aan mensen, of altijd, als ik iemand een korte tijd even een korte scan wil doen, dan vraag ik als eerste, wat is je passie? Wat maakt mij het uit dat niemand momenteel baan A heeft, maar waar ga je naartoe? Wat wil je dan gaan doen? Wat is je drive? Dat is Engels, dat mag tegenwoordig, met al dat internet kan iedereen Engels. Heel langzaam. Die narcistische vrouwen, die willen gelijk de hoed en de rand weten. Nou, en waar dan? En doe je dat al lang? En het interesseert ze helemaal niet wat je op dat werk nou precies doet. Maar gewoon, oh, heb je een vaste baan? Oh, bij dat bedrijf. Oh, maar dat is een groot bedrijf. Oh. Ze gebruiken je, ze zien je als een prooi. Als man, als vrouw geldt het denk ik ook, maar ik praat even vanuit een mannelijke perspectief en jullie vrouwen mogen dat gewoon vertalen. Of je mag deze video doorspelen aan een man waarvan je verwacht dat hij ook wel eens in dezelfde zooi beland zijn gezijn kan hebben, zoals ik. En het verrassende is dat die narcisten, of psychopaten, of sociopaten, daarvan wordt beweerd dat ze te genezen zijn. En daarbij wordt ook gelijk gezegd, ze moeten dat zelf willen. Nou, de grap is dat een narcist vindt zichzelf helemaal geweldig. En daar is helemaal niks mis mee. Die van mij bijvoorbeeld, bestaat wel diep in de problemen. Die was toen met mij bij een therapeutisch instituut en die namen bij haar een assessment af, hoe noem je dat, een evaluatie, want zij had problemen weer eens en die gingen lekker doorvragen en zij helemaal in paniek raken, rode vlekken in de gezicht en er werd er tegen haar gezegd van mevrouw, u moet zo snel mogelijk op psychotherapie. En zij gewoon knikken. Oh ja, ja, ja. Een beetje zo snikken, weet je. Maar weer een Kleenexje pakken, want die zijn toch gratis. En dan ging ik met haar terug in de trein van Nijmegen naar Arnhem. En dan vroeg ik aan haar van, nou, hoe gaan we dit aanpakken? Toen zei ze, wat bedoel je? Ik zei, nou, jouw psychotherapie. Zullen we er even over praten? Hoe gaan we dat doen? Waarop zij zei, mijn psychotherapie? Ben jij gek? Er is alleen maar gesproken over dat jij op psychotherapie moet. En hoe jij dat gaat regelen, moet je zelf maar weten. Want ja, jij bent gek. Dus jij moet op therapie en dat is jouw probleem en niet dat van mij. Ik heb die instantie nog teruggebeld in haar bijzijn. En gezegd van, wat ik nou aan mijn fiets heb hangen. Zij beweert dat ik degene ben die niet spoort. En die vrouw van die instantie die zei van, ja, maar dat hebben we helemaal niet gezegd. We hebben gezegd dat zij niet spoort. Een psychopaat, een narcist, die maakt een ander zijn leven kapot. En vindt dat ook heel normaal. Daar heb ik ook helemaal geen spijt van. Dan hoef je echt niet tegen die mensen te zeggen van, hé, maar dat was, dat vond ik helemaal niet aardig. Dan kijkt zo iemand je aan met hele droge ogen en die zegt, oh, wat vervelend voor je. Die draait zich om en die loopt gewoon weg. Nou, als die psychopaten, die narcisten, dat bij het eerste ontmoeting al doen, ja, dan snappen ze zelf ook wel dat ze nooit iemand aan de haak kunnen slaan. En dat doen ze letterlijk, hè? Geestelijk dan, hè?
Dus als je ooit gepakt bent door een psychopaat, dan zit jouw lichaam in de geestelijke zin, daar zitten allemaal vishaken in. En je kan die nylon touwtjes wel doorknippen, zodat je die persoon nooit meer ziet. Maar je hebt wel die haken in je ziel, zullen we zeggen. In je geest. En dat doet pijn, jongen. Zo. Nou, rode vlag nummer 1, dat is overdreven aandacht. Rode vlag nummer 2 die er komt, is dat ze zich heel hulpeloos opstellen. Terwijl als je goed kijkt, je kan concluderen dat het gewoon een eigen schuld is. Ze lijken het slachtoffer, maar dat zijn ze helemaal niet. Ze hebben gewoon zelf de boel in het honderd laten lopen en gaan dan huilend op de stoeprand zitten, als het ware. En dan mag jij ze komen helpen als de ridder op het witte paard. Nee, de prins op het witte paard. En jij voelt je dan in eerste instantie helemaal als man. Oh, geweldig. Nou, ik heb een vrouw en die heeft bepaalde issues, maar die kan ik voor erop lossen. Weet ik veel, de belastingaangifte kloppen niet en er komt een deurwaarder aan. En de auto is weer eens kapot. En jij maar aan de slag. Dat is rode vlag nummer 2. Rode vlag nummer 3. Dat is liegen. En dat is een hele lastige, want dat heb je niet zo snel in de gaten. Daarvoor moet je eigenlijk heel goed kennis maken met de vrienden, kennissenkring, familiekring van ieder nieuw contact wat je hebt. Spreekt zo iemand wel de waarheid? Is dat een begrijpelijk verhaal? Of een verhaal waarvan je denkt van, oei, wat ingewikkeld. Als dat laatste het geval is, ja, een kans van 1 op 100 dat het gaat om iemand die daadwerkelijk in de problemen is geraakt. En het leek haar eigen schuld, maar het was het eigenlijk niet. Maar die 99 van die 100, dat is gelijk slecht nieuws. En wegwezen zo snel je kan. Dan heb je rode vlag nummer 3. En het heet triangulation. Dat is een Engelse term en die kan je niet op zijn Nederlands vertalen. Ja, je kan even kijken naar maps.google waar die term vandaan komt. Maar het betekent eigenlijk dat je hebt een relatie met z'n tweeën en jij gaat daar een derde bij betrekken. Zo weet ik nog dat de moeder van mijn kind op een dag thuis kwam en zei, ik heb een nieuwe man ontmoet en ik denk dat jij hem ook wel heel erg aardig zal vinden. Nou, voordat ik het wist zat die kerel in mijn keuken. En die man die vond mij helemaal niet aardig. Die vond mij een eikel. En zij genoot daarvan. En ze speelde me uit tegen hem. En niet alleen tegen hem. Nee, dat werden er in 10 jaar tijd. Nadat mijn dochter dus, dat we 10 jaar getrouwd waren en mijn dochter 10 was. Ben ik het huis uitgegaan. Nou, toen heb ik er denk ik 7 of 8 voorbij zien komen. Maar dat lijkt allemaal heel gezellig. Met thee drinken in de keuken. Maar onderwijl speelt zo iemand een spel. En die zit jou daadwerkelijk op spanning te zetten. En ook gaat ze gewoon rustig dan in jouw bijzijn, gaat ze hem complimenten geven. En afzijkerige opmerkingen maken. Denigrerende opmerkingen. Verminderende opmerkingen. Terwijl die ander daarbij is. Ook een vorm van triangulation is dat zo iemand tegen je zegt, zo'n vrouw, hè, ja, ik wil graag naar die en die film of die en die theatervoorstelling. En jij hebt zoiets van, moa, ik weet niet of ik daar zin in heb.
En zo'n narcist die zegt dan van, oh, als jij geen zin hebt, maakt het niet uit hoor. Dan ga ik wel met Gerard. Als dat het geval is, dumpen die handel. Zo snel mogelijk. Je had die eerdere signalen al niet gespot. En als dit signaal komt, van die triangulatie. Moet je dan misschien wel zeggen. Het is geen Nederlands woord voor ze. De derde erbij betrekken om jou te... Ja. Nou, dan zit je echt al in de shit. Want daar beginnen ze pas mee nadat ze je eerst aan zich gebonden hebben. Want ze snappen drommels goed als ze zoiets doen bij de eerste afspraak dat jij nooit meer terugkomt. Nou, dat moet je dan alsnog doen na 3 maanden, 4 maanden. En dan kan je je wonden gaan likken. Bij triangulatie hoort ook overspel. Op zijn Engels fornication. Of vreemdgaan. Daar kunnen ze ook een tijdje mee wachten voordat je erachter komt dat ze dat doen. Of ze doen het bewust een tijdje niet en dan gaan ze alleen maar trianguleren met die kleine onderhuidse steekjes. En ook zeggen van nou, ik vind hem wel heel erg goed hoor met dat soort dingen en dat doe jij toch eigenlijk niet. Dumpen. Wel, denk je eens in, zou je dat zelf ooit tegen een ander zeggen? Zou je ooit tegen je vriendin zeggen, nou ja, ik vind jouw borsten wel mooi, maar die borsten van Marietje van linksbovenachter, die vind ik eigenlijk wel iets mooier. Dat zeg je toch niet tegen een ander? Als je dat werkelijk vindt, dan ben je zelf trouwens al een beetje gek. Wordt de liefde voor de vrouw bepaald door de BH die ze draagt? Maar dan gooien ze me uiteindelijk een schepje bovenop en dan gaan ze echt vreemd. Dan gaan ze daadwerkelijk seks hebben, uitwisseling van lichaamsvloeistoffen, met alle gevaren van dien voor jou. Er kunnen allemaal schimmeltjes bij komen, want ja... Loop je een geslachtsziekte op terwijl je dacht dat je de hele tijd monogaam was. Ja. Maar je partner niet. Als je achter overspel komt, dumpen. Dus als iemand overdreven aandacht heeft voor jou bij het eerste contact en jou helemaal de hemel in prijst, gelijk rode vlag nummer 1. Kalm aandoen, alleen maar afspraken maken als het jezelf ook uitkomt. En heel afstandelijk naar zo iemand kijken. Wat wil je nou van mij? En als het dan ook nog doorgaat. Oh ja, dat is er ook zo leuk. Dan gaan ze je eerst de hemel in prijzen. En als ze vervolgens... Oh ja, dat ze allemaal problemen hebben. Die was nog vergeten. Een vrouw met heel veel aandacht voor jou. En die heeft ook allemaal problemen. Ze zijn dan vaak alleen. Of ze willen jou... Nee, niet. Als jij erbij wordt gevraagd om te trianguleren. Ja, dat moet je natuurlijk al helemaal niet doen. Hè? Als je weet dat een vrouw een relatie heeft met een man. Ga je geen afspraken maken met die vrouw. Zonder dat die man eerst gevraagd is of dat mag. Dat het in overeenstemming is. Stel je hebt een man en die zit op de grote vaart. En die vrouw die houdt graag van de potjes schaken. Nou, dan kan je rustig met elkaar afspreken in een café en dan speel je een potje schaak. Maar je blijft van die vrouw af natuurlijk. Je gaat daar niet naar zitten lonken. Dan ben je zelf namelijk een psychopaat. Dan kan je ook gelijk testen of jij zo iemand bent. Ben jij zo iemand die bij het eerste bezoek helemaal denkt, oh, maar wat interessant en wat geweldig. Nou zeg, boe. Vertel eens wat meer over jezelf. Dan ben je zelf knettergek. Dat heb ik net uitgelegd. Als je iemand wil leren kennen, gaat het stapje voor stapje. Dat kan maanden duren. Dat kan misschien wel een jaar duren. Voordat je zeker weet. Voordat je zoveel weet van een ander. Dat je kan weten, kan vermoeden dat het goed zou gaan.
dat het leuk zal zijn om samen te gaan wonen. Of iets langdurigs af te spreken. Elke week bijvoorbeeld. Het gaat altijd langzaam aan, dus als iemand heel snel gaat. Maar als ze dan die verbintenis hebben, dan krijgen ze woede-explosies. En het heeft een uitwerking op jou, dat wil je niet weten. Want de hele tijd dacht je dat je in haar ogen goed was, en zij dus ook in jouw ogen, dat je echt een duo bent. En dan in ene word je uitgemaakt voor rotte vis. Met een taalgebruik. Dat je daar gewoon rode wangen van schaamte van krijgt. En dan lig je s'avonds in je bedje, lig je te peinzen hoe dat nou kan. En als jij gezond bent, dan neem je zo'n kritiek voor waar aan. En dan ga jij je schuldig voelen. En zij zit er maar een slachtoffertje uit te hangen. Oh, ik ben zo zielig. Ja, jij doet ook helemaal niet wat ik van je verlang. En een man die voor een vrouw wil zorgen, nou, die moet wel... Dumpen. Echt dumpen. Ik ga zo dadelijk afsluiten als ik vertel hoe je ze moet dumpen. Dat is echt best makkelijk hoor. Behalve als je een kind met ze hebt, zoals ik. En dan ben je echt de bok. Want één verkeerde beweging en je bent je kinderen kwijt. In mijn geval is de tweede is door haar laten weghalen. Met 14 weken. Dat kind zat al te schoppen in de buik. Mijn kind. Nou, die is dus weg. Die is in stukken gesneden. En mijn eerste kind, die leeft nog. Ja, dat was namelijk haar manier om ons te binden. Of aan mij aan haar te binden. Ze zei ook een keer doodleuk tegen mij. Jij doet wat ik zeg, anders zorg ik ervoor dat jij je kind nooit meer ziet. Dat is precies wat ze doen. Dus heb jij een kind met zo'n vrouw? Nou, dan zou ik nu naar de supermarkt lopen en dan koop je 2 kilo paracetamol. En dan ga je er maar eens even over nadenken. Makkelijk zal het niet worden. En voorkomen is beter dan genezen. Ik kan ook gelijk zeggen, geen seks bij de eerste afspraak. Gewoon zonder meer niet doen. Dat is levensgevaarlijk. Als jij een vrouw ontmoet en die hebt gewoon een klik samen. Je denkt dat je een klik samen hebt. Eerst simpele dingetjes doen. Ga maar een keer een wandeling maken met haar. Uit eten. Een keertje samen koken. Filmpje kijken. Maar geen hanky-panky. En als zij dan begint van... Oh, maar we hebben al 3 weken zijn we aan het daten. En ik vind het nou wel tijd voor seks. Je zeggen, nou, ik niet. Klaar. Afwachten. Want als je de fouten hebt, jongen. En ik zeg je, de kans dat je een foute vrouw treft. Dat is meer dan 10% hoor. En er zitten ongetwijfeld ook vrouwen tussen. Dat je dat oprekt. Want je hebt psychopathie. Dat komt eerste graad, tweede graad en derde graad. En dat tezamen heb je het over 90% van de vrouwen. En 90% van de mannen. En van die groep van 90%. Ja, zo'n vrouw die derde graad psychopathisch is. Ja, die kan in principe. Kan die weer normaal worden. Maar een eerste graads of tweede graads narciste, CQ-psychopaat, die zijn echt ongeneeslijk. Het enige wat ze zullen doen in je leven, is dat ze jouw leven kapot maken. En denk nou niet dat een vrouw dat niet kan. Want dat kunnen ze wel. Bijvoorbeeld, dan kom je thuis van je werk en dan denk je,
even lekker met mijn voeten op de salontafel. En dan zit madame met een vriend in de woonkamer. En die kijken je allebei zo aan van top tot teen. Van, wat, kom je nou al thuis? We zaten net zo gezellig te kletsen. En jij hebt gewoon, je bent doodmoe. Je wil eigenlijk gewoon avondeten hebben, want je moet s'avonds nog een offerte schrijven. Of een projectplan verder uitwerken. Of weet ik veel wat je moet doen. In je avonduren. En zo maken die vrouwen jouw leven als man helemaal kapot. Totale chaos creëren ze. Dat is ook een teken. Kom bij iemand, als je een partner ontmoet, kom bij diegene thuis en kijk hoe dat huis, of ze heeft een kamer, een studentenhuis of bij een hospita. Kijk eens hoe die kamer eruit ziet. Hoe lang geleden is daar met een stofzuiger doorheen gegaan? En hangt er vitrage voor de ramen of zijn de ramen gewoon stoffig en vettig? Allemaal tekenen dat er iets aan de hand is. En ik wil niet zeggen dat je vrouwen die een stoffig huis hebben met vieze ramen en alles een beetje kapot en half, dat je daar niet mee om moet gaan. Dat kan ook allemaal een tijdelijke toestand zijn. Kijk er wel naar. Dan gaat zo'n vrouw dus vreemd, dat geldt trouwens zonder meer, dus heb je een vrouw die vreemd gegaan is, één keer vreemd gaan, dat is best, en dan ga je de deur uit. Dan is gewoon de relatie voorbij. Of je bent een soort masochist, dat je denkt, van, ja, dat vind ik eigenlijk wel geil, dat mevrouw, daar lig ik in mijn bed, helemaal alleen, en dan weet ik dat zij in de stad ergens op de rug ligt, met de knieën uit elkaar. En het, ja, dat vind ik eigenlijk wel een beetje opwindend. Ja, als je zo'n viespeuk bent, ja, neem ze maar. Leuk wordt het niet hoor. Echt niet. No way. Dus ik zou zeggen, bij als je triangulatie meemaakt, dus dat er plotseling, je hebt een vrouw ontmoet, en in ene heb je er 5 vrienden bij. Dat is ook zo'n teken, dat zo'n vrouw dan zegt. Het is algemeen voor die psychopathische, narcistische vrouwen, dat ze zeggen, nee, ik heb geen vriendinnen, ik heb allemaal mannen als vriendin. Als je dat hoort, hè, want heel vaak zeggen ze dat aan het begin al, om zichzelf even voor te stellen, ze denken van nou, dat is best leuk. Als een vrouw dat zegt, niet mee omgaan. Als ze bellen op, moet je gewoon de telefoon niet opnemen. En ze bellen aan bij je huis en je doet dus open. Omdat je denkt dat het de postbode is met het pakje waar je op je zat te wachten. En dan staat zij daar. Dan moet je tegen die vrouw zeggen, ik ben momenteel even hartstikke druk. En ik bel je vanavond nog, of anders morgen wel en anders van de week wel. En dan zeg je gewoon, nou, beleefd gedag. En dan doe je de voordeur dicht. En dan staat zo iemand op de stoep en denkt, oh. En dan probeert ze het nog een keer en nog een keer en dan komen ze niet meer terug. Die mensen gaan hun eigen leven, want ze vernietigen hun eigen leven, daar komt het op neer. Maar als jij ermee omgaat, dan ga je mee. Dan gaat jouw leven ook naar de rasmodee. Die van mij, daar heb ik er 10 jaar lang mee in één bed moeten slapen. Behalve de nachten dat ze op pad was. En dan was ze er niet. En voor de rest sliep ze altijd in mijn aupingbed. Dat van mij was. En dat heeft zij ingepikt nou. Ze zit helemaal te... Ja. Ik heb lekker zijn aupingbed. Ja, zij is hartstikke trots op wat ze mij heeft... De poot die ze mij heeft uitgedraaid. En dat zegt haar echt helemaal niks. Je hoeft tegen haar niet te zeggen van... Goh, wat vind je daar nou zelf van? Dan zal ze zeggen, nou, wat denk je dat hij daar zelf van moet vinden? Zij had ook een logica. Want ik was erachter gekomen dat ze vreemd gegaan was. Of weer eens een keer. En ik spreek haar daarop aan.
ze had gewoon gelogen. Ze had tegen mij gezegd dat ze naar Apeldoorn zou gaan. En dat vond ik niet bedreigend, want dat zou een of ander clubje zijn van vrienden van vroeger. En ze zouden het bos ingaan voor een boswandeling. Maar zei ik, dat is goed. Maar dat ging ze helemaal niet doen. Ze ging naar Wageningen. Waar de vriendje, zeg maar, zat. En toen ik haar daarmee confronteerde, toen ging ze met servies smijten. Dus de scherven die vlogen door de kamer heen. Gelukkig was mijn kind daar niet bij. Ze doen het echt. Liegen, bedriegen. Oh ja, en wat ze dus zei, van ja, moet je luisteren. Als jij nou eens wat aardiger was voor mij, dan zou ik niet vreemd hoeven te gaan. Dus dat ik vreemd ga, is alleen maar een signaal naar jou, dat jij jouw houding naar mij moet verbeteren. Ik geef jou gewoon een verbeterpuntje. Dus hou de signalen van tevoren goed in de gaten, want anders kom je in dezelfde soepzooi waarin ik beland ben. En dat is niet leuk. Ze zei nog een keer tegen mij, als jij niet doet wat ik zeg, zorg ik ervoor dat jij je kind nooit meer ziet. Dan zijn de rapen gaar, jongen. Want de meeste van die narcistische moeders, ze krijgen zonder meer de voogdij. Dus als er een scheiding komt of wat dan ook. Dus als je gescheiden bent, of als je getrouwd bent, moet je echt scheiden. Maar als je niet getrouwd bent, ja, dan neemt ze de kinderen mee. En ze begint haar spel gewoon opnieuw met de eerstvolgende kerel. Die ze ook weer helemaal eerst in de hemel in gaat prijzen. En, vertel eens wat meer over je werk en nood. Interessant. Ze heeft zo de volgende. En wij mannen moeten leren op die signalen te letten. Een hele belangrijke is ook overdreven seks drive. Hoe moet je dat zeggen? Hunkering naar seks. Dat is ook al En er zijn natuurlijk mensen die houden gewoon heel erg graag van seks. En dat is niet op zichzelf staand of zo. Maar het hoort bij het gedachtepatroon van die mensen. Nou, als je nou wel een relatie hebt met zo iemand, dus je bent samenwonend met zo'n typje, je hebt een kind met haar, hoe moet je daar vanaf? Nou, je moet. Ik heb ervoor gekozen om. Mijn dochter was 6 toen ik erachter kwam dat zij ongeneeslijk is. En voor die tijd accepteerde ik. Nou, ik accepteerde het niet echt. Ik frat, moet je zeggen op zijn Nederlands. Die explosiemomenten van haar. Een explosiemoment was dat ik had op een dag het oud papier aan de weg gezet. En zij kwam thuis van haar werk. En als eerste werd ik uitgescholden ten overstaan van mijn kind, dat het papier niet netjes aan de weg stond. Nou, als een partner jou dat flikt, hè? Dat jij hebt het oud papier aan de weg gezet en zei, noem je dat het oud papier aan de weg zetten? En ik van, dumpen die handel. Als je geen kinderen hebt, onmiddellijk dumpen. Zo iemand is geestesziek. Op zijn Grieks psychopathos. Of psychopathisch. Want dat doe je niet. En natuurlijk kan je vinden als partner van, mijn partner heeft dat oud papier aan de weg gezet. Maar ik heb liever dat dat naast elkaar staat en niet de dozen op elkaar gestapeld. Want als er een windvlaag komt, dan kan die omvallen. Nou, dan zeg je dat toch even tegen je partner. En als er iemand dat gelijk aangrijpt om in woede uit te barsten. Ook over dingen als het juiste schoonmaakmiddel. Ja, het schoonmaakmiddel moet altijd van dat merk zijn. Nou, en dan kom je een keer in de supermarkt en dan is dat merk is op. En dan haal je een ander merk, want er moet wel schoonmaakmiddel komen. En dan wordt ze kwaad, jongen.
Want ik had toch gezegd, ik wil alleen dat merk. En dan zeg je misschien wel tegen zo iemand van, ja, maar er was in de supermarkt, was dat merk er niet meer. Dan zeggen ze gewoon tegen jou van, ja, dat is mijn probleem niet. Ik zeg dat ik dat merk wil. En jij zorgt er maar voor. Er zijn talloze voorbeelden die je kan noemen van, die ik gewoon zelf heb meegemaakt van zo'n vrouw. Nou, toen mijn kind 6 was, had ik alle hoop verloren. We waren toen bij een relatietherapeut. Daar kan ik het ook nog even over hebben. Met zo iemand niet in relatietherapie gaan. Dat is het allerstomste wat je kan doen. Want een relatietherapeut, mensen vooral die ouderwetse, ik had zo'n ouderwetse. Die heeft altijd zoiets van, joh, waar 2 kijven, 2 schuld. En dat is bullcrap. Niet namelijk als je een narcist hebt. Want die maken elke dag ruzie. Je zit ook je kind gewoon af te zeiken. Ja, dat is echt verschrikkelijk. Nou, waar ik voor heb gekozen is om 4 jaar lang op een houtje te bijten. Toen was mijn dochter 10. En dan was het genoeg geweest. En toen ben ik weggegaan. En vervolgens ging het gezeur echt nog wel 4 à 5 jaar door. En inmiddels is mijn dochter zover dat ze weet dat wat die therapeut dacht van daar waar 2 kijven hebben 2 schuld, dat dat niet opgaat voor mij en haar moeder. Maar dat heeft me heel wat zweetdruppeltjes gekost. Om dan maar te zwijgen van die slapeloze nachten. Want je wil je kind niet kwijt. En in 90% van de gevallen nemen die narcistische moeders, gesteund door de overheid, die nemen die kinderen gewoon onder de hoede. En dan gaan ze die kinderen lopen af te zeiken. Ik weet nog dat ik een keer met mijn dochter over straat liep. En dat ze dus zei dat zij de schuld had, mijn dochter de schuld had gekregen van het feit dat haar moeder iets kwijt was. En dan zei ik tegen mijn dochter van, oh, dat ken ik. Want ik kreeg er altijd de schuld van. En mijn dochter zei heel droogjes van, ja, leuk is dat. Maar nu ben jij weg en nu krijg ik overal de schuld van. Mijn volgende taak wordt om ervoor te zorgen dat mijn dochter die moeder gaat dumpen. Maar ik heb haar gedumpt. Mijn woning komt ze niet meer in. Dat is mooi afgelopen. En het verbreken van het contact met behoud van je kind. Regel 1, zijn maar 2 regels. Eerste regel is, verbreek het contact. Dus niet meer sms'en, niet meer e-mailen. En komt er een e-mail binnen, niet lezen vooral. Lees het niet. Want die psychopaten, als die gaan typen, er zit gif in die boodschap. Er zit altijd een leugen in. Het is altijd onzin. Altijd klagen, zangen, lalalala, kan je dit en kan je dat. En ik dacht van, nou, maar als jij toch eventjes, hè, ook na de scheiding, toen ik al lang zelfstandig woonde, bleef ze gewoon doorgaan. Van, kan jij niet even? Dat heb ik gewoon heel droog gezegd van, nou, ik kan wel, maar ik heb er geen zin in. Nou, toen viel het stil aan de andere kant, hoor. Oh, wat is dat nou? Ja, want ik hoef het niet te doen. Je doet een verzoek en ik zeg gewoon, nee, ik heb geen zin. Punt. Ik kijk er ook niet meer in de ogen. Al heel lang niet meer. In 2012? Nee, ik denk daarvoor. Dat is 5 jaar geleden. Ik heb er al 5 jaar lang niet in de ogen gekeken. Ik kan er ook echt niet tegen. Zo'n blik van, als ik bijeenkomst, ik ga je kapot maken, man, ik ga je. Zij heeft in de buurt waar we woonden, dat was ongeveer een half jaar voordat ik daar de deur uit ging.
op een jaar ongeveer, heeft ze in de buurt lopen vertellen dat ik haar verkracht heb. Ja, zij moest een excuus hebben voor het feit dat ze mijn tweede kind had laten aborteren. En dat ze ergens in de krant gelezen dat abortus in sommige culturen toegestaan is. Als er sprake is van verkrachting. Dus had ik haar verkracht. En toen zei ik tegen haar, want ik heb je helemaal niet verkracht. En zei ze een beetje lachen. Maar ja, dat klopt, zei ze. Maar het leek me wel leuk om het op deze manier in de buurt te ventileren. Ze doen het hoor. Pas er ontzettend voor op. En heb je geen kind, dan is het makkelijk. Je moet van tevoren met je partner, dus als je met een partner wat gaat doen, je maakt een samenlevingscontract of wat dan ook. En je moet heel duidelijk tegen die persoon zeggen, en dus ook tegen jezelf. Want als jij gaat trianguleren, en je gaat andere mannen over de vloer halen, en je gaat er ook nog mee naar bed, dan is het afgelopen. En als een vrouw dan zegt, ja maar, ik heb mijn contacten nodig, dan zeg je, oké. En als ik dan allemaal vrouwen hier naar binnen ga halen, en die gaan jou lopen afzeiken, en jouw bijzijn tegen mij zeggen, nou, ze heeft wel magere tieten, vind je niet? En het kontje van haar, dat stelt ook niks voor. Wat kost ze eigenlijk? Dat doe je toch niet? Je gaat met z'n tweeën een relatie aan. Of je gaat in een commune wonen. Dan ga je naar Pune, naar een ashram van de overleden wijlen Osho. Maar dat is een andere verhouding. Als je hier in Nederland gewoon ergens in de Bijlmer... jij hebt ergens een leuk woningje en zij het een of ander stom huisje. En ze wil graag bij jou komen intrekken. Dan zeg je gewoon heel duidelijk. Maar als je vreemd gaat, woppa! Dan gaat ze gewoon één avond maar slapen bij zo'n vriendje van haar. En in de tussentijd ga jij kartonnen dozen bestellen, dan stop je al de kleren in. En je vraagt de woningbouwvereniging om een nieuw voordeurslot. Zo hard moet je bereid zijn te gaan. Want anders blijft zo iemand in jouw leven. Dumpen die handel. Die mensen zijn niet te genezen. Niet door jou. En door mij ook niet. Die mensen vinden zichzelf helemaal niet ziek. Die houden van dat hyperseksuele gedrag. Van nou, we hebben nou al elke dag seks gehad. Maar ja, het begint wel een beetje saai te worden. Dus ik wil nou een ander. Dat vind je toch wel goed, hopelijk. Want anders hoef ik je niet meer. Dan ga ik voortaan wel met Piet naar tango dansen. Dumpen die handel. Want ze accepteren dat van jou echt niet hoor. Als jij zo'n narcist getrouwd bent of samenwonend bent. En er komt een keer een vriendin van jou van vroeger op bezoek. Oh, hoi, hoi, hoi. Dat wordt een gespannen situatie. Want ze gaat er gelijk van uit dat jij hetzelfde aan het doen bent wat zij altijd doet. Dus dat je ook trianguleert. Terwijl je alleen maar een vriendin van vroeger op bezoek hebt. Ze geven zichzelf een vrijheid die ze jou nooit zullen gunnen. En ze presteren het ook rustig om overdag naar je werk te bellen en met je manager te gaan praten en een of ander verhaal op te houden. En er zijn gevallen bekend waarin mannen gewoon ontslagen werden. Doordat die vrouw allemaal leugens over jou gaat lopen vertellen. Dus pas op voor ze hoor. Je kan wel bang zijn voor de derde wereldoorlog, maar die vrouwen zijn lekker bezig. Die mannen ook. Die mannen die de derde wereldoorlog gaan beginnen, die zijn ook knettergek. En die vrouwen die doen het ook. En ze vinden niks leukers dan dingen kapot maken. Maar nu als je een kind hebt. Want dan kan je zo'n vrouw niet zomaar dumpen, want dan neemt ze dat kind mee. En voordat jij Mississippi kan spellen, dan zitten ze bij Gerard. En het liefst nog aan de andere kant van de straat, zodat ze iedere dag nog een beetje kunnen zien en uit kunnen lachen. Als je geen kind hebt, is het makkelijk. Dumpen, hoppakee, weg ermee.
en je wonden gaan likken. En geen contact. Niet bellen, niks vragen, alleen de hoogst noodzakelijke dingen. Maar als je geen kinderen hebt, ja, je stopt al haar spullen in kartonnen dozen. En zet je allemaal neer, stapel je op in de gang. En kan ze het opkomen halen. Ja. En het slot is vervangen, dus dan komt de woning toch niet in. En dat is dan de laatste keer dat je zo iemand ziet. Afgelopen ermee. Want ze maken je helemaal kapot. Heb je wel een kind? Dan wordt het dus heel veel lastiger. Vooral na de scheiding ging die moeder zich dus afreageren op mijn kind. Dus die kwam heel vaak, zat ze bij mij op de bank te huilen. En had de moeder weer iets gedaan. En ik werd daar boos van. Oh, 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 oh. Want ik kon er niks aan doen, hè. Want de overheid is op de hand van de vrouw. En het maakt de overheid helemaal geen donder uit. Wat de overheid wil, dat is vrouwen zonder man met wel een kind. Want dan kunnen ze die kinderen overnemen. Dat is ook een leuk verhaal over de overheid tevens. Want de overheid is echt niet je vriend. Ook niet in deze kwesties. In geen enkele kwestie. Ik heb laatst aangifte gedaan van die tweede psychopathische vrouw die ik in mijn leven kreeg. Daar heb ik helemaal geen seks mee gehad. Ook helemaal nooit gezoend of geknuffeld of wat dan ook. Nou, die heeft wel even een ravage aangericht. Toen ben ik naar de politie gegaan. En morgen ga ik de politie weer bellen. Want ik heb inmiddels aangifte gedaan. En ik heb ook weet niet hoeveel mensen gesproken. Dat is allemaal leuk, zo'n politie. Maar ik denk eigenlijk, doe mij een knokploeg van vier van mijn beste vrienden. En ja, we regelen het zelf wel. Ik hoop dat de overheid het goed afmaakt in dit geval. En ik zal erop toezien ook. Voor dat nieuwe geval. Waar ook een kind bij betrokken is, nog een keer. Want psychopathische, narcistische vrouwen, die zijn heus wel vruchtbaar, hoor. Vinden ze nog leuk, hoor. Ja, ze willen dan zeggenschap over dat kind. En verantwoordelijkheid. Ja, verantwoordelijk zijn we allemaal. Dat doet ze, zo denken psychopaten. Alle zeggenschap en geen verantwoordelijkheid. Ik zal even het beeld veranderen, want ik had nog een dingetje klaarstaan. Dit is er ook zo eentje. Hoe je een vrouwelijke psychopaat moet overleven. Nou, dat kan je allemaal zo vinden. Hoe heb ik dit gezocht? Female psychopaths. Goed opletten. En dit is dan een website. Dan kun je er van alles over terugvinden. Er zijn natuurlijk ook mannen, hoor. Ik wil niet alleen vrouwen afzeiken. Alleen, het is zo dat een vrouwelijke psychopaat, die valt niet op. Want iedereen denkt, ach, het is een vrouw. En die heeft af en toe haar buien. Ja, daar moet je gewoon rekening mee houden. Ja, bij een vrouwelijke psychopaat zijn er geen buien. Dat is iedere dag feest. En als er dan bezoek binnenkomt, is het... Hi, willen jullie thee? Oh, kom ik wel lekker zitten? Ja, ik ben een appeltaart aan het pakken. En iedereen denkt, wat een geweldige moeder. Ja, totdat ze de deur uit zijn, dan is het... Ja, dan heb je dus een kind die dus bij haar psychopathische moeder zit... De kans dat dat kind net zo psychopathisch wordt als die moeder is groot. En die psychopathische moeders die gaan allemaal verhalen vertellen tegen die kinderen van... ja, maar met papa is het niet goed, hoor. Je moet wel op, ja, je mag wel even naar papa, maar daarna weer snel terug naar mama, want ik weet niet of dat goed gaat, hoor, bij papa. En dan onderwijl je kind aan het janken maken.
Nou, wat ik dus heb meegemaakt, dat mijn dochter huilend op de bank zat en ik vroeg wat is er aan de hand en lalalala. En dan beperkte ik mij tot woorden als wat vervelend voor je. En dan vroeg ik aan haar, hoe voelde je je toen op dat moment? En de derde vraag is van, hoe ga je er verder mee om? Dat is de enige strategie. Ik heb hem wel een keer verlaagd, waar had ze echt iets heel kaas gedaan. En mijn dochter vertelde dat dus. En toen zei ik dus, oh. Nou, toen heb ik wat lelijks gezegd over de moeder. Maar toen was het gesprek gelijk afgelopen. Want die kinderen kunnen dat niet zien. Zelfs ik wist, toen ik die moeder tegenkwam, was ik 39. Ik wist er helemaal niks van. Dat had ik wel graag op school willen gehoord hebben. Gewoon bij seksles. Gewoon seksuele educatie op school. Dat er gezegd wordt tegen alle jongens, pas op voor die psychopathische meisjes. En die herken je aan wat ik net allemaal heb gezegd. En dat er tegen die meisjes wordt gezegd, pas op voor die psychopathische jongens. Dat je dat op jonge leeftijd duidelijk maakt. En dat we al die psychopaten in de steek laten. Maar dat is het enige wat je kan doen. Je kan je niet wreken op zo iemand. Je kan zo iemand niet de les lezen. Want ze kijken je alleen maar aan van, oh, daar is een object en het praat tegen mij. Ja, ik stond laatst nog tegenover een straatsteen en toen zei ik nog tegen die straatsteen, hey straatsteen, wat een mooie kleur heb je. En toen zei die straatsteen niks terug. Want dat ben je voor zo iemand. Je bent geen mens, je bent gewoon een object. Een pratend object met eigenschappen. Dus je kan er niks aan doen. Je kan er ook niet mee overleggen. En wat ik dus heb meegemaakt, dat ik dus met haar naar de boedelscheiding, ouderschapsovereenkomst, de ellende moest. En dan zit ze gewoon toneel te spelen. En dan gaat ze nog zitten huilen ook. En dan geld dat het kost. Die vrouw waar ik het over heb, de moeder van mijn kind, dat heeft mij €200.000 gekost. Ja, van die €200.000 had ik ook leuk op vakantie kunnen gaan voor een, nou misschien wel voor 5 jaar of zo. Dat moet toch te doen zijn? Nou, liever 5 jaar vakantie dan 15 jaar knarse tanden doorbrengen, eenzaam in je bedje, terwijl ze naast je ligt of whatever. En je geld, dat tikt maar af. Pas op hoor. Dus, je kan beter nog een relatie beginnen met een schorpioen die in een kooitje zit. Wat eet een schorpioen eigenlijk? Maden of zo? Erg mee oppassen. En als je kinderen hebt met zo'n vrouw, niet negatief spreken over die vrouw. Nou was dat altijd al het devies, want je moet zonder meer niet negatief spreken over de ouder van een kind. Dat is juridisch in Nederland, valt dat onder kindermishandeling. En dan kan je denken bij een psychopathische vrouw van, ja, maar ik heb gewoon gelijk. De mens is knettergek. Dus mijn dochter, die kreeg bijvoorbeeld geen winterjas. En ik wilde lekker met haar gaan wandelen. Er zijn wandelingen geweest, dat moesten we halverwege afbreken, want ze had het gewoon stervenskoud. En dan zei ik tegen haar, van dit kan niet langer. Dan krijg je van mij wel een winterjas. En dan zei ze, nee, want het regelt mama. Mama is daarmee bezig. En dan zeg ik tegen mijn kind, van ja, dat zegt ze al de hele tijd, maar je krijgt het niet. Ja, zei mijn kind, niet zo negatief denken hoor, dat komt heus wel. Hard hoor. Niet makkelijk.
En wat ik nog verder aan toe moet voegen, daar moet ik even over nadenken. Ik denk dat ik wel zo'n beetje uit ben. En als je wil dat ik nog meer voorbeelden geef, ik heb er zoveel. Geen winterjas, geen winterschoenen, geen bankpas, geen kledinggeld. Ik deed mijn dochter toen ik daar nog woonde op keyboardles. Zij heeft daar uiteindelijk de bijl in gegooid. En alles verboden. Mijn dochter is best goed in muziek en ze werd er alleen maar pisling van. Mijn dochter op drumles gedaan, ze kon best aardig drummen. Ja, zij heeft van drumles afgehaald natuurlijk. Het zijn mensen die zijn anti-mens. Het zijn eigenlijk helemaal geen mensen. Het eet en drinkt. Het ontlast en urineert. En voor de rest hebben ze niks gemeen met mensen. Ja, ze lopen, ze kunnen fietsen. Ze weten hoe laat de trein naar Amsterdam gaat. En ze kunnen Facebooken. Ze zijn er echt. En ze zien er geweldig mooi uit. Totdat je 's morgens na ze wakker wordt. En dan hebben ze geen make-up meer en alles. En dan denk je, oh. Maar 's avonds als ze de deur uit moeten, ja, is het weer helemaal hunky-dory. En iedereen denkt, wat een interessante vrouw. Niet mee omgaan. Ik had voordat ik die moeder ontmoette van mijn kind. Die de moeder van mijn kind werd. Had ik een andere vrouw. Dat is ook wel een goed voorbeeld. Ik had van mijn werk een bedrijfsuitje. Met z'n allen naar Amsterdam. En die baas, die zou betalen voor diner en drinken. Iedereen had een auto en allemaal snelle jongens. In de jaren was ik, in de 30. En toen liepen we met een groepje, met z'n allen, liepen we van het parkeerterrein richting het restaurant. En zij liep naast mij. Mijn baas, die was ietsje ouder dan ik. En die liep voorop. En zij stapte weg van ons en liep dus vooruit. En die gaf hem een arm. En die ging arm in arm lopen met mijn baas. Nou, als jij een vriendin hebt die dat flikt, gelijk al, gewoon dumpen. Dat heet trianguleren, weet je nog? Hè? Dus een derde erin betrekken. En ten overstaan van jouw ogen gaat ze staan chancen met een andere kerel. Afgelopen. Ja, als een vrouw heel graag met heel veel mannen van alles wil doen, dat is best. Maar dan bel je gewoon naar 0900prostitutie.nl en dan meld je je maar aan. Dan mag je elke dag mag je er 5 hebben. Krijg je nog geld voor ook. Maar dan heb jij er geen last van. En het is oneerlijk dat die vrouwen aan jou vragen om je netjes te gedragen. En zelf gaan ze gewoon met allemaal mannetjes thee drinken, wijn drinken. En allemaal verhalen houden bij jou van, oh, ik heb zo'n interessante man ontmoet. Kan jij je voorstellen hoe het overkomt bij je vriendin, dat je tegen je vriendin zegt, ik heb zo'n interessante vrouw ontmoet. Zulke, intelligente borsten. En als je wel zo bent, nou, dan verdien je zo'n vrouw. Dan zou ik het ook gewoon gaan doen. Ik zou wel vragen dan om jezelf even te laten steriliseren, want een gezin kan je niet gaan stichten. En je creëert alleen maar huilende kinderen. En dat komt op jouw rekening, jongen. Want heel veel mensen zijn bezig om hier op aarde van alles te vergaren. Nou, dat heeft geen zin. Er komt een moment en wordt het einde van je leven. En het grappige is, iedereen denkt dat je dood bent. Of dat je doodgaat. Maar voordat iedereen denkt dat je dood bent. Terwijl iedereen denkt dat je dood bent, leef je nog. Minimaal een seconde. En je gaat je verantwoorden. Heb je kinderen aan het huilen gemaakt? Nou, dan heb je een mooi rekeningetje. Dat net als bij de supermarkt. Oh, u heeft kreeft gekocht en kaviaar en rauwmelkse kaas.
Die hele bijzondere die niet in de aanbieding was. En die grappige, ja, die hele mooie salade. Was wel afrekenen. Dus pas er mee op. Dus ook met je eigen psychopathie of je eigen psychopathische gedrag. Misschien ben jij al gewoon derde graads. En derde graads betekent dat je een meeloper bent. Dat je denkt dat het mag. Nou, bij deze kan ik je vertellen, dat mag gewoon helemaal niet. Want je krijgt er huilende kinderen van. En Romeinen 12 vers 19, want dat mag ik best nu even zeggen. Daarin staat van lieve lievelingen. Wreek jezelf niet. Dat doe ik wel. Maar dat betekent als jij over de scheef gaat, dat je niet hoeft te denken dat als je omgeving jou daar niet op afrekent. En die moeder van mijn kind, die denkt dat ze er mooi mee weg is gekomen. Want zij heeft het huis behouden. Ze heeft mijn oudpinkbed. Ik kan een hele trits opnoemen. En die denkt van, nou, ik heb het goed gedaan. Kijk eens wat ik allemaal heb. En ik heb de vrijheid om met iedereen, alle mannen die ik maar wil, die kan ik nu lekker vrijuit thuis uitnodigen. En dat wordt een big time party. Ja, maar hoe zit het met haar rekening daarboven in de hemel? Hoe loopt zo'n leven af? Wil jij dat? Mag aannemen van niet. Dus pas daarmee op. Nou, dit vond ik wel een mooie over psychopathie. Ik heb het mooi binnen het uur gehouden. En misschien ben ik nog wel wat puntjes over. Heb ik wel puntjes overgeslagen. Maar als je Engels kan. Want in Amerika en in Engeland. Heel veel mensen die uit woede en verdriet filmpjes hebben gemaakt. Wiens leven helemaal kapot gegaan is. Is het toch best erg eigenlijk. Want dat heb ik dus ook gedaan. Ik heb gewoon iemand waarvan ik. Nou, ik kon het niet weten. Dat kon ik echt niet weten. In die tijd was ik bezig met wiskunde en logica en taalfilosofie. En, overdag werken en offertes maken, en telefoneren en vergaderingen leiden. En druk. En moet je dan ook nog snappen dat er iemand is, met dat er mensen bestaan met zo'n afwijking. En die maken gewoon je leven kapot. En dat vinden ze helemaal niet erg. Interesseert ze gewoon niks. Want het leven is dat je gewoon leven kapot maakt. Je ziet dat jouw kind op drumles gaat en jij denkt, oké, dat is harmonieus, dat is mooi. Dan ga ik er even een probleem van maken. En ik verzin wel wat. Mijn dochter die kwam dus echt naar me toe en die zei van, ja pop, ik ga van drumles af. En ik dus tegen haar van, waarom? Ja, zei ze, ik ben daar toch niet zo goed in. En het kost alleen maar geld en moeite voor mama. Ze blijft die persoon ook nog steeds mama noemen. Ah, zucht. En dat is gewoon helemaal niet waar. Bij de schooluitvoeringen die ik heb meegemaakt van de HAVO, waar ze op zat. Ja, wie zat er achter het drumstel? Ja, mijn kind natuurlijk. Dat was er eentje die kon echt zo tik, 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 tik. Doem, takam, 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 takam. Net Charlie Watts. Niet zo'n drummer van, hoe heet die band, die vrijmetselaar band, hoe heet die nou? King Crimson. Of Yes, je hebt ook zo'n band die Yes heette die. Is dat niet... Is dat Bill Bruford? Ja, kijk, zo'n drummer, ja, dat wordt mijn dochter helemaal lang van zijn leven niet. Maar die kan wel gewoon de swing erin gooien en steady beat. En, ja, zij mag achter het drumstel, want zij kan drummen. En haar moeder vond het niet goed genoeg, want je gaat er maar vanaf. En waar ik benieuwd naar ben, dat is wel leuk, de toekomst. Want mijn dochter, die voelt heel erg dat ze bij haar moeder moet zijn. Want haar moeder zit de hele tijd te zeggen, maar je bent vanavond toch wel een keertje thuis, want ik ben je moeder hoor. Nou, ze is punt 1 alleen maar haar biologische moeder.
En het feit dat een andere persoon uit jouw buik is gekomen, betekent niet dat je de eigenaar bent. Dat je, in de zin van zeggenschap. Van ja, ik heb jou 9 maanden lang gedragen. En nou moet jij 19 jaar lang doen wat ik zeg. Of 29 jaar lang. Of 39 jaar lang. Want wat was dat moeilijk zeg om jou te dragen. Ja, mijn dochter die is al bijna 18. Die zit nu al in Nijmegen op school. Die doet het voorlopig met de bus. En ze heeft al aangegeven dat ze de mogelijkheden aan het onderzoeken is om daar op kamers te gaan. Nou, dan komt ze los van haar moeder. Hopelijk komt ze dan ook in contact met mensen die gewoon mens zijn. Die rekening houdt met een ander. En dan komt de woede. Ik ben benieuwd hoe mijn kind daarmee om gaat gaan. Is gewoon voor mij een soort film. En mijn dochter weet waar ik woon, natuurlijk. En ze heeft de sleutel van mijn voordeur. Ze kan zo naar binnen. En ze hoeft me maar te bellen. En dan, ja, ik heb zelf geen auto, maar ik regel wel een auto. En dat maakt er helemaal niet uit. Ze hoeft me maar te bellen en ik verzin wel wat. En ze weet dat ze op me kan bouwen. En die paar keer dat ik dus heb lopen zeuren en zeiken over de moeder. Ja, die moet ze me maar vergeven. Af en toe werd het mij ook gewoon te veel. Dat ik dacht van, waarom heb ik haar niet gewoon in een woedeaanval gepuntje. En dan tegen de politie zeggen van, ja, het was een ongelukje. Net zoals zij dat zou doen. Nog even over die relatietherapie. Dan kreeg ze bij de relatietherapeut kreeg ze een standje. En niet één keer, nee, eigenlijk elke keer. Die man was ook niet helemaal gek. Voor het grootste gedeelte wel, maar niet helemaal. En dan kreeg ze dus ook opmerkingen te horen. En dan zei allemaal zo knikken. Ja. En dan gingen we samen in de auto naar huis. En dan zei ze gewoon, als we de hoek om waren, dan slaakte ze een diepe zucht. En dan zei ze, wat een eikel is dat zeg. Die lult alleen maar uit zijn nek. Nou, dat soort mensen zou ik zeggen, ja, eigenlijk verzamelen en op de boot zetten naar Engelsman Plaat. Wij zorgen wel collectief voor toiletpapier en schoonmaakmiddelen en vers water en het veganistisch eten. En voor de rest bekijken ze het maar. Ze begrijpen het echt niet. Hey mensen, ik ga een afsluiting maken. En dat doe ik altijd op zijn hamburgers. En dan zag ik hier. Tjus. En dag liefde.